Goejoen, welkom bij het Koetjesjournaal op deze tweede dag van het SKS kampioenschap. Welkom vanuit Jennewoord. Het koetsje dat Joen centraal zit, dat is de hele mannen. En de bemanning is al volslijn aanwezig hier op de Gaasterland. De skipper Berend Mink, hij zit ook al vol verwachting aan tafel. En ik bij het bemanningslid en fokkenist Aage Kleinhuis zullen we nijpraten over de wedstrijd van de midje. Kleinhuis, ik wil altijd liefkozend neemt de gangmakker van de hele mannen. Verder vanzelfs uw eigen analist Klaas Jonsma, hij is er ook weer bij. En het commentaar en het wedstrijdverslag van Ilke Lok. En ja, Ilke, ik dacht van de midje eigenlijk van ja, min waar, een soort Rijn, wordt het wel een leuke wedstrijd? Nou, eigenlijk net, maar dat komt net door die Rijn. Maar dat komt door het feit dat er 30 aan koppelen te min wie. En Piet Paulus meer van de morgen meer besteld. Maar lid maar de Sjen jongens hoe het wie. Er vallen Rijndruppen in het wetter. En dat is dan alles wat er te belibben voelt, wat dat onbelangrijk. En dus kan je net helemaal goed zielen. Maar ja, ze moesten toch voort om 2 uur en dan hier het stadskort van uw skip. Wat wij hier centraal hadden, de hele mannen. En er moest alles zo gauw mogelijk omheen. Want ja, nou wie het net 1 minuut tussen. Maar nou wie het dat het zo gauw mogelijk woest. Nou, daar gaan ze die man de kant uit. Berend Mink die trapert even in het helmhout door. En die zei even van zeil de broekeroer heen. En dan maar de Sjen wet we dan uitkomen in deze wedstrijd. Een wedstrijd die zield wordt alleen maar de volgende sleertien. Dan weer waarom moeten ze maar dan een lange sleertien. En dan weer waarom. Zo simpel is het beeld. Nou, dit is de start, zijn we nou zeggen. Zo kwam dat alweer er prachtige oren. Mij Jereveen voorop, nou, die koers wel oerieske bjentjes in de kont sieren. Maar die denkt van, ik moet nou eindelijk eens een keer resultaten boeken. Ik moet voorop blijven. Nou, hij leidt voorlopig voorop en je hebt zo dat de oren even lichtelijke oujekje maken. En Pieter gaat tevreden, Pieter Brouwer gaat tevreden de volksleerting die richting. Maar Arjen Kort die shot alles even achterom. Wat gebeurt daarachter? Maar ja, in de volksleer, daar gaat het pas echt los. Je show hem de griebers die volksleerd is. En daar moesten ze lavierje naar de heegste tonnen. En het wien alle skippen. En je moest dus hultig net alleen nog rekening houden met de wien. Maar vooral met elkaar. En je moest elkaar wat taien en je moest wat nemen. Want anders weer er net achter te komen. Loor ik met hier achter wat zijn del. Maar wat zijn maar dadelijk weer oude grauw. Maar er helemaal achterlangs. En dan zit Snits daar al tussen. Komt de Zuidwesthoeken er nog tussen. Nou, zo bloedt het wat een griebers in de volksleer. En dat is altijd heel lastig dat je plakje te krijgen. Hartstikke moeilijk voor die skippers om het goede plak te krijgen om naar voren te komen. Want iedereen wil natuurlijk naar voren, want het is een wedstrijd. Maar dat slag het net over alle kanten. Maar het is een schitterend beeld wat hier van de volksleer jongen wordt. Nou, hier zie je hem dan Douwevisser Grauw. Die moet eigenlijk voorrang ha van Douwevisser Snit. Dat krijgt er te let en dus draaien ze beide dan maar die kant uit. Ja, dat is ik een modus zelfs jel wij draaien. En dan nog maar eens even zien wat je uitkomen. Maar dat we je alweer rekening houden met elkaar. En zorg je dat je eigenlijk net in de oorvaringen kan. Want ja, dan ben je heel dal geschochten vanzelfs. Maar show maar eens even hoe die skippen de moeite hebben om die volksleer terug te komen. Het is een prachtig beeld. Lemmer met je helemaal achter de hele mannendel. Met helemaal oude haren. Maar ja, dan kom je weer door de orenkant. En dan kan je het misschien aasjes weer omnemen. Je kon net alles weer omnemen. Je leidt de hele mannen bij de heugste tonnen. Daar zit Lemmer in het hoekje. En daar komt de jouwer aan. En wat zal de jouwer nou doen?
Hans Meetsma die zit voorop en die het shirt on naar beneden, naar beneden, naar beneden. Maar Dirk-Jan Rijenga doet het net, die gaat naar boven. Nou, dan krijg je deze gevolgen bij Santone. Ja, hier het even bom en wordt er even praten met elkaar. Dit hier oorsmatten. En ja, Joure had hier een voordeeltje, want die zit er nou tussen. Kan je een beetje voortkomen, dan komt het helemaal clear. De oren zo net. Maar ja, er gaat een protestvlag in, de eerste protestvlag bij de Lemmer. Maar die zal er echt weer uithellen worden. Nou ja, dan komt er nog zo'n situatie bij diezelfde tonnen bij de achterste. Lorik Meter kan net goed voortkomen. Ja, en waar moet Janne Waard nou hinnen? Want er slijt Waards eind onder, maar dan let Ljouwert ook nog onder. En die liggen bij de wal en die kennen net een kant meer uit. Hoe komt dat nou? Ja, maar even. Ja. Ik dat wordt zo regelen en ik die man die zullen de protestvlaggen erin heesje. Dat ze van elkaar vrij kan binnen. Maar dat is niks worden bij de protestcommissie. Die protestcommissie die kan gewoon terug in en die zult denken van wat die skippers bij de SKS doen, dat is heel wat oors. Dat is namelijk zielen. Nou, dat doen Bolzert en Jereveen. Want Bolzert is intussen een jonge Jereveen kan, onder Jereveen kan. En dan show we in een lange sleert bij de tonnen. Bolzert al wel lezen. En die leidt dus voor op Jereveen. Want dan komt het zeil gooien. Dan komt Jereveen erachteraan. En dan komt er drachten ik al achteraan. Zat dicht leidt het al hier bij elkaar. In die eerste route weer er volslijn nog neer van de sissen. Alleen die treien er verzeld mooi aan uit. Maar er weer een hulp ploegjes van treien, fjouwer skippen. En die bezochten elkaar wat te narien. Alleen ja, er weer net genoeg wien om dat op een goede wijze te doen. Je waren dan treun door die wien, door die vlaagjes die dan door de BM komen. En dan krijg je in je wollingen en de oren net. Dus je leidt Bolzert mooi voor. Kan Jereveen achterlangs. Maar Jereveen zal aan ze waarom komen bij al je Bolzert eerst om de tonnen in de volkensleer. Maar Jereveen zal nog waarom komen. Maar voorlopig is er nog geen vrees van Pieter Meter. Die van het vierde startplek komt. En dus een mooie kans had. Nou, dan zien we hier de man van de Joure weer even gingen. En die liet het dan. En ze zag je het goed. Die scissors in drachten. Ziel maar terug. Want oors kunnen we beiden aan de kant uit oors komen zien elkaar. En dan kunnen we er omheen. Nou, en nu is de situatie precies oorsom. Als Jereveen en Bolzert. Dan komt Jereveen eronder. En ja, dan kom je op een zone maar. En dan met het zeiloer. En dan leidt Jereveen in één keer boven. En zo kan je dan versteld hartstikke mooi weer voorkomen. En kan je zeggen van ik ben voorlopig weer eerst. Maar ja, Jereveen met een startplek 1. En Bolzert met een startplek 4. Dus Bolzert hier met 1 idee. Ik moet zo dicht mogelijk achter Jereveen blijven. En verder maar zien dat ik een beetje gang krijg met die skippen die daar al nog achter zitten. Dan mag je nog 1 keer om het hoekje daar bij Prinsenhof. Het zeil met goed oer. Je moet dadelijk weer in de gleed zitten. Draai, zei Pieter Meter en dan komt het helemaal goed. Maar hij shot achter hem, dan shot er Joure alweer komen. En die komt echt heel dichtbij, want die maakt naar plakje zo'n. Maar dan eerder bij plakje Fjouwer in de buurt. En dan wiezen ze even en dan zei het er van, wij hebben won. Rekken je dat maar. Het komt helemaal clear. Ik zei niks gevreesd. Ik zei het is hartstikke mooi. Maar ik zei alleen Joure moet mee oppassen. Ik zei, want die komt de hut opzetten. Ja, toen was hier een slagje met Joure die weer helemaal fut. Ik zei, kat in het bakje jongens. Ja. En toen kwam er weer een grote schifting. Ja, toen wie er weer vlakbij. Ja, maar Grauw ik nog ken je, die moest naar Alve. Oh, die hebben we in de gaten nog. Ik zei, die wie de 4 fut op. Dat spannend weer dus. Ja. Dat bedoel ik. Dat is, toen de man 10 uur zette, Ulekriet er heen. Toen weer de afstand grut genoeg. Ik zei, nou, dit is 100 punten. Ik zei, dit komt clear. En toen waren we het Ulekriet er wel uit. En toen zette de man op mijn kont. Ik zei, wat hebben we nou? Waar komen die man nou zo hard voor? Nou, de wind is alweer. En zo zit alles heel dicht bij elkaar. En wordt dit dus nog een hele mooie scootsersielerij. Het wordt een prachtige zielerij, want de man zijn al supersnel en een liet foutje en een best fut. Nou, ik vind het geweldig. Voor u is een prachtige opsteker, 0,9 punten. En we gaan mooi de ondieptes uit en naast het diepe wetter. Ik ben heel tevreden, man. Hey, gefeliciteerd. Dankjewel. En dat zei Pieter Meter, tiger tevreden en hij verwachtte een prachtige zielerij nog. Maar Berend, ik dacht van een beetje echt van, hoe komt het? Toch niet, Jodek? Qua wien dan? Ja, qua wien wel, ja. Qua toch nemen we het ons. Ja, ik dacht qua resultaat, maar dat is voor u nou wichtiger. Ja. Maar ja, de wien liet me een beetje afweten. Maar ja, van de andere kant weer gewoon een wedstrijdje. Maar ja, als die naar achteren zit, denk je misschien een beetje anders hoor. Maar ja, dat is geluk van de latting. Dat is juist erom en jij wat. Ja, je denkt ook liek qua resultaat. Hè. Je bent nooit het scootje van de dag. De 2 scootjes van de dag horen dat wie lang waren in Huzum. Die eindigen allebei de portretje in de plak. Je eindigt nou 5e. We hadden stijgen de lijn te pakken. Ja,
Ja, toch? Ja, gelukkig wel. Ja, want zullen we even de uitslag erbij pakken hier naar je drie wedstrijden hier op Jennewoord. Eerste dus Bolzert, voor de Jouwer, dan Jereveen, Grauw, de hele mannen. Ik zei het al, op het vijfde plak. Voor de Lemmer, Drachten, Jennewoord, Snits, Zuidwesthoek op het tiende plak, Ljouwert, Langwaar, Wordzijn en het altijd zo ambitieuze Huzum op het 14e plak. Dan het totaalklassement naar drie wedstrijden. Op het eerste plak de Jouwer, mijn Fjouwer. Het zit al hier heel dicht bij elkaar. Vooral de nummers 2 en 3, Bolzert en Grauw. Fjouwer, Joggen, allebei. Dan Jennewoord, 4, Joggen. Van Snits op het 5e plak, Lemmer, 6e. Sander, hele mannen, 8e, Zuidwesthoeken. Dan het Jereveen, Wordzijn, Ljouwert, Drachten, Langwaar. En op het 14e plak Huzum met zo'n 20 punten. Ja, ik zei het al, Klaas, amper wien. Maar toch een hele leuke strijd. Ja, en die schepen komt zo licht in druwvermogen. Dat als er even een bruntje oorstrikt, dan sjost ik voort, komen ze los. En voor mij is het dan wel een beetje een referentie wat ik van de radio vertellen kan. En dat wie het hartstikke boeiend. Wie hield dit ouwwesteling, spannende momenten. En ik een prachtige strijd voorin. Balzert, Heerenveen, Balzert, Oors, wie dat nooit zag. Dan wie een voor en dan blauwer ik voor. Nou komt het waarom. Nou, ze Berend die heel mooi. Ze in het duel zitten en dat net het waait. Vind ik het toch wel heel mooi, komt op een kante meter rond. Hoe ga je om tonnen? En dan zie je, de ene doet dat dan echt volle mindere door. Wat ik zeg, hoe rem je jou? Sommigen die denken nooit aan remmen. Maar remmen is soms heel belangrijk dat je het gatje vindt bij je inkennen. En dat is zo. Als je er dichtbij zit, is het prachtig om die wedstrijd te zien. Die het echt op een meter de dingen goed doen. En met dat barstende geweld, dat is wel spectaculair. Nou, zoals dat net. Ik gewoon overleven. Ja. En dus vind ik zo'n wedstrijd als Joert, om in het boordje er vlakbij te zitten, wel heel mooi eigenlijk. Ja. Ik wil even waarom naar het eerste cruiserek, want dat is dan een griebus van al je scootjes. Heb ik een beeld van, nevens mij, van Boppe Oor. Het zit al hier heel dicht op elkaar. Hoe is dat dan? Hoe beleef je hem dat? Ja, je ging volgesleerd in dit geval, die wie in de eerste route in de wien. En dan is het ook net als voor u denken, wij gaan krijgen, hoe kom ik uit, wij kan ik achterdel, wie kan ik pakken op bakboord. En dan het laatste handje dan als spannendst, hoe zie ik de ton aan? Want als dan een slagje dwam had, wist je pineut. Dus soms een handje kniepen, een waltje maar pikken. Nou en dan 16 voor de winst rijken en dan denk je, zo, hier ben we. Ja, hoe gaat het dan aan boord, Hagen? Is het dan echt wel gespannen elke keer? Ja, iedereen is spannend natuurlijk. Dat denk ik zeker. Maar goed, als Berend zei van daar komt hij, dan weten we wat we dwam moeten. Komt een mooi vlaagje, jongen, vakkilo en dan gaat hij. En dan gaat hij? Ja, ja? dat is super. Ja, maar ben je tevreden? Uiteindelijk wil je nou vijfde, hè? Ja. Dat is een resultaat dat je met thuis komen kennen. Nou, toch? Ja, goed, of zijn ze enigszins somber? Nee, we zijn net somber. Moet je altijd tussenkomen, maar goed. Ja, maar goed, dit is je beste resultaat op nota. Laten we het positief inzetten. Maar ik sta in de lijn. Ja, nou, de man heeft net een ton investeerd om vijfde plakjes te halen. Nee. Daar kan je wel van op. Ja. En dat is eigenlijk Bernd denk ik net verstaan om vijfde plakjes te halen. Dan kan je wel een tweede rangskipper hebben, maar dan ga je naar oud-kampioen. Ja. Dus daar verwacht je wat meer van. We lezen de drukkeraars en even deel. We komen daar überhaupt ongetwijfeld eventjes op waarom. Want ik wil ook nog even over de Jouwer. Ja. En Bolzert. Dat, je zag echt, dat zijn de coming man eigenlijk van het SKS, joh. Twee jonge jongens. Ja, maar bij de Jouwer denk ik wel, Dirk-Jan Rijga met zijn agressie in bedwang. Ik weet niet hoe dat, maar ik vind, soms dan denk ik, jongen, waarom nou dat conflict omgaan? Maar dan krijg ik op beheerste dat net. En bij Pieter heb ik nou het gevoel, die doet dat, krijgt een wat subtieler. Maar wat bedoel je dan, waarom dat conflict omgaan? Nou ja, als Drachten nou oor de Jouwer hennef zielt even. Dat gebeurt even. Dan krijgt het vlaagje wat beter. En je begint dan op te loven. Wilt er geen wien is? Man, wat doe je het voor? Let hem toch in. Je pakt hem haast wel weg. Hij neemt het volle risico. Nou, en zo'n kwestie bij de Lemmer. Had hij er gewoon achterlangs gaan weer. Hij er niks minder wist, maar dan daarin. Dus pof, kans op protest. Hij kampioen worden willen, moet je dat soort dingen net waan. Ja, daar is nog volle lange mooi. Sterker nog, 2 keer kampioen al binnen de SKS. Josto dat ek? Nou, je moet het wel bepaalde kredieten opbouwen. En als het je niet je gunnen en het helemaal net raar bedoeld, maar dat is het wel. Het moet je gunt worden. Want iedereen maakt het wel een foutje. Elsningen.
En ja, Dirk-Jan in dit geval, ja, joh, ik kan niks in jouwen. Ik hoop ik dat ze kampioen worden. Maar dan is het beginnen te raden. Het wordt hier ondiep, het wordt hier ondiep. Ja, wat heb ik er maar nodig? Ja, dan moet ik rekenen. Nou ja, dan denk ik, als hij zat in hier, van, en hier krijg ik dan. Dan dacht ik, zeg, neem een trouwens, toch? Ja, zo werkt het toch. Ja, maar wat bedoel je dan precies van, het met je gunt worden? Dat is Ja, een maar dan verliezen, hij denk even ik. zat dat van, dan ging ik rijden. Ja. En maar raden dat het ondiep wordt, ja, dat weet ik hier ook wel. Van die liedse dingetjes, dat moet hij dus nog leren. En Pieter Meter, dat was zo, is toch? Op dit moment, hè? Ja. Weer meer koopman nou even. Ja, dat is gewoon wat Jan en wat nemen. Ja. En helemaal net een aandeel van jou, hè? Want morgen is toch wat om natuurlijk. Dan zit ik misschien te raden. Nou, ik denk dat Het wordt je diep. Ja, maar het zijn reale beren denken dan. Nee, daarom. Nee. Maar ik denk morgen dat Rijn even de vinger omheen. Denk je net? Ja. Nooit hij dit Nou, zoen kleer heeft. Ja. Dan denkt Nou, hij, zo ik wil werkt de het vinger toch. even omheen. Ja, Maar maar toen al omdat toegewezen. ik ben al met 53, maar ik heb wel een beetje met de oudere garde. Nou, maar de feest is ik. Dat is juist al Pieter Brouwer ik. En daarom ben je net altijd in je jocht, maar hun ik net. En dan is het een beetje, hè? En je komt er beide bij uit. En dan gaat het dan klaar. Maar het ben wel de twee coming men. Dat ben je maar mee eens. Ja, zeker. Zeker. Ze hebben het beide Zeker. inharen om Ja. ooit eens een keer kampioen te Ja, dat worden. wist ik Ja, en wel. die skep Ja. mee. Dat wist ik. Ja. Oké. Ja. Nou, dat is een mooi einde van het eerste blok, want we gaan even naar het bemanningwit van de morgen. Ja toch, Klaas? Ja, ik bedoel, Dat denk ik in blokjes. ik denk in blokjes, ja. Als ik daar zo Arjen denk ik dat is dus een blokhoofd. Ja, dat denk ik als ik deze zo in het shirt hoor. Maar goed, dat is heel wat anders. Want van de morgen zien wij bij hem op het scootje bij de hele mannen. Want de hele mannen, dat is dus het scootje van de dag. En dus is er één bemanningslid wat we er even uitpikt hebben. Ik ben Joop Mink en ik ben voordekker op de hele mannen. Wat is correct de rol van de voordekker? Ik ben tegenwoordig met Klaas, ben ik bij de lieren en voorop bij situaties, bij een wal, bij een tonne, bij zoals je het een wal start. Dus dat alweer een beetje in goede baan te leiden en om informatie naar mijn huid te gaan achterop. Dus eigenlijk mag het gewoon heel goed uitzien. Nou ja, dan komt het in kwart zijn wel op deel, ja. Als het nou net opleest, dan gaat het op een hasses verkeerd. Zij is het wel net. Ze kan zelf, iedereen had zijn eigen jip en alleen nog, nou ja, elke fout wordt Sint-Wurg wel uitstrafst. Dus dan moest dat al jaar op die scherpste wezen. Want hoe oud ben je nou? Ik ben 24. En heeft er ook de ambitie om nog eens, sinds men onder het helm houdt? Nou ja, ik heb hiervoor zoals hier op Heerenveen stield. En dan ben ik, dit hier ben ik overgestapt naar de hele mannen. Om misschien in de toekomst, ja, om mijn huid op te volgen. Hè? Maar ik ben nu nog maar 24. Maar is dat een dream? Nou, een droom. Het is wel mijn leven, het scootje zien. Dus, nou ja, als het 6-7 was, dan is het een droom, ja. De zielen maar die huid, is dat nou echt oors als oors? Ik bedoel, is hij voeler op dij als op een oor? Nou, hij is op iedereen wel vol. Alleen je kan net even alsjeblieft vragen. Het moet dan gebeuren en als het dan niet gebeurt, best te laat. Dus er wordt wel eens even wat vlokt aan boord natuurlijk. Maar net, ik denk net meer op mij dan als op een oor. Ja? Hij spaart die net. Nee, dat zeker niet. Maar dat mag ik net. Ja, dat zeker net. Dat zeker net. Maar jouw zoon die zei dus van, Joop, mijn droom is het om uiteindelijk skipper te worden. Wat voor eigenschappen heb je eigenlijk nodig om skipper te worden? Nou, je moet Fries praten kennen. Nou, dat is prima. Ja. Je voorouder moet ziel zijn, verhaal. oké, en je moet een goede achternaam hebben. Dat komt op wel. Maar dat is net alles, Ja. toch? Nee, je moet een kapabel. Je bent eigenlijk natuurlijk. specifieke eigenschappen hebben. Ja, daarom. En vandaar ik weer uitskijd om mijn werk. En nu ben ik weer begonnen. Ik vind het hartstikke leuk, omdat ik een mooie ploeg heb. Nou, ik krijg als het zo terug gaat, wordt het een goed schip. Dan heb je een beetje ziekje. Nou, dan ga je er aardig iets aan. En dan is het mooi dat je het overbrengen kan op een jeugd. En zo je dat toch. Ja. Maar Bernd, doe je begonst, heeft het moeilijk aan de eerste paar skippers hier. Wat is dan het belangrijkste wat je leerst om skipper te worden? Ja, toen ik begon, ik 27. Ja. En dan kwam in de bestaande ploeg, ja. Dat is dan, ik leer misschien bepaalde dingen even naar over te brengen en voor de bemanning ik te accepteren. En nou bij Safir, nou ja, zeker is de bemanning uit bij die past. Ja, En toen- onder oren Agen. En dan heeft wel Precies. eens liefkozend zijn van de gangmakker. Hè?
Ja, vooral in voorspoed. In voorspoed. In tegenspoed heet er helemaal niks hoor. Wat zei ik? Nee. Hey, wat is die rol, Craig, dan, Hagen? Wat bedoelt, wist je wat hij daar maar bedoelt? Als de gangmakker? Ik snap wel wat hij bedoelt. En je hebt van tevoren natuurlijk wel even een grapje bij en een geintje. En als het erop komt, dan moet je gewoon 2 uur lang gewoon uiterste concentratie. En dan moet je iedereen scherp houden. En ze met mij scherp houden. En elk vlaagje voor jou. En dan is dat clear. Dan hoeft hij naar erin te zetten, dan weet in ieder geval dat het voorop goed zit. Maar het is de vrolijke noot die je dan brengt. Maar let eerlijk wezen, je rent echt al even mooi. Ik bedoel, je bent net de eerste de beste. Nou, dat weet ik net. Ik ren al een periode mooi in deze keer. Ja, dat klopt. Ja. Maar van de sfeer erin horen, dat wie ik misschien wel zou dat je hem van de morgen onder het las zou werpen. Wien. Nou, Ja? Want elke keer is hem helemaal onder tarrien op die wedstrijd. Waar is het jip en waar is het onjip? Dat de jouwe dus net, maar die maakt goed. Maar Jim wie gewoon steeds maar gewoon lang leven de lol. Nee, dat is beslist net. Nee. Maar het was André van Duin en ik een aangever. En ik ben dan een aangever van Hagen. En Ja. ik maak het wel oud. Hagen is de vrouw van de schoten van de hele man. Ja, zo kan het. nou ja, goed. Die er al net mee, dus ja. Dat, Maar goed, nog even om rond te komen op jouw eigen zoon. Die dus de ambitie heeft om skipper te worden. Hoe eerlijk kun je wijzen het je eigen zoon? Nou, misschien wordt het wat te eerlijk. Ja, want het is... in het werken ik altijd samen. Dus we zitten elkaar altijd op de lippen. En het ziel komt er dan bij. En ja, dat mag je scheiden kennen. Maar ja, in huishouding scheid je dan net. Het rent in elkaar roer. En dan denk ik letterlijk, ja... Maar altijd er bovenop zitten. Maar ja, van de andere kant hebben wij groot worden. Het wordt je net jong. Ja. Nergens net. Dus ja, dat is de aard van het beestje. Ja, want hij had dus de dream. En Jo hebben eigenlijk niks met de dream. Hè? 2 keer SKS-kampioen. Ja, we eigenlijk alles al hellen. Ik bedoel, je hoeft niks met de Chio te sezen. Waarom ben je überhaupt begonnen om dit avontuur met de hele mannen? Omdat ik de kans had, en dat waardeer ik, om met goed materiaal en goede mensen in deze vloot mee te doen. Nou, dat waardeer ik en daar zet ik mijn schouders onder. Maar Jo bent wel een man. Een ambitie is dan wel om met dit skip een keer kampioen te worden. Nou, kampioen weet ik niet, maar wel mee te draaien. En we moeten praten gaan. Hè. Dat is de kunst die we daar. Want iedereen heeft topmateriaal. En dat is wel verhoord, hè. Niet zo hier dat ik net ziel daar. Als die inhelst en ik wil helemaal geen schip te nemen. Maar die zegt net weer. En nu komt er gewoon elke route wet, elke rijkje wetje. Ja, dat is wat Klaas zei. Ik mooi toch die formule natuurlijk. Ja. En geen eerst meer, maar alle respect maar rommel. Het is topmateriaal al, ja. En dan komen de resultaten, vind ik. Ja, want vorig jaar, mijn geheugen, hoe ben je hem toen eindigen? Als 11e of zo? Ja, 12e. Ja. Mocht het, dan beginnen net vanuit, maar mocht het dit IWSA iets wezen? Hey, dan misschien zoiets van, nou dan het het mooi west, dan hoor ik hem Nee, dan hoor ik het niet op. Nee? Maar daar loop ik het mij omdat het om mij laat. Maar als ik geen uitzicht weer ze bent er beter dan... Nee, hoor op. Dan vind ik er niks aan. Nee. Maar en dan krijg ik geen bemanning zoals deze ploeg en zo dagen. En die zei dan ik, het we net bij de eerste maand, of bij met de motor eerst dit hier, dan vinden wij er ook niks van. Nee. Dat is zo, Agen? Ja, tuurlijk. Ja. Ik geef mijn vrienden dingen. Dat is ten eerste wel een beetje genieten, maar dan ga ik om tappen bij een keer de vlag in tap te halen. Ja, net alleen, en dan, dat is dan dagsucces, maar je wil hem misschien... Ja, wel heger op. Ja, Ja. goed, de ambities binnen en het schip hebben nog Safi Kleer, dus ja. En toen net zei je wat draai je knoop je erop en dan ga je erheen. Nee, natuurlijk niet. Het komt zak krijg. Dus Ja. dan moet je maar misschien allemaal beter worden. Elke dag weer. Ja. Het is Ja, maar ja. Ik denk aan blokken. Ja. Klaas, dit wie het tweede blok. Ja, we moeten opletten, hè. De hele mannen, want die wordt nog altijd het Philips-koetsje neemt. Er komt trouwens een hele mooie orde beeld, man. Maar wat is nou correct? De Born, met deze grote multinational. Stekt Philips er een heel soort yield in. Verslagjouwer Albert Jensma gaat naar het fabrieksterrein in Drachten en vregen naar het antwoord. Wat de jonge Horowitz deed, had de eenvoud van het geniale. Uitgaande van het Amerikaanse scheeridee dat hem door Cardozo was aangereikt, maakte hij van de mislukte fietsdynamo een motortje voor het scheerapparaat waarmee kleine mesjes konden worden aangedreven. En daarmee was de eerste Philips-Shave geboren.
Philips had in de tijd een scootje aangeschaft in 1959. En dat kwam eigenlijk door een zusterorganisatie in Norelco. Dat is de Amerikaanse tak, waar scheerapparaten verkocht worden in Amerika. En die wilden we doen voor het personeel. Ter gelegen van het 50 miljoenste scheerapparaat wat in Amerika verkocht is. Daar woonden wat gebaarheid het personeel van Philips Drachten. Dat zijn scheerapparaten die het in Drachten maken? Ja, toen in die tijd waren ze alleen nog in Drachten maken, dit soort apparaten. Ja. Philips die weer toen niet opstarten, dus het weer de industrialisatie, een groot woord maar dat weer toen bezig van Friesland. Dus nou is dat een hulp voor de boeren, ex-boerenarbeiders en lietse boerkes, met alle respect, zeg maar daar gewoon bij Philips kwamen, zou weer natuurlijk ook een hulp voor de varensvolk. In die zijn leider ik wel wat cultuur en kennis binnen Philips van oude schipperslagen die daar nog het werk weer. Hier is nog een oude skipper, dit is Terke Brouwer. Die had in het begin hier een van de eerste en langste skippers geweest. En die man die werkte dan ook bij Philips. En als die man wat aan moest en het weer wat lastiger dat de leiding uitkwam, nou, dan werd even een telefoontje en dan waren er wat mensen uit de fabriek op trommelen. En dan moest even de geek of de mast of het zeil moest versjouwd worden. Of even helpen te lakje, dan een zwart omzetten. Dat kon toen al hier nog. Hè. En in die tijd kregen ze die man niet zielen op het scootje van Philips. Ik oh ja, die 14 dagen vrij. Ja, hier wat met Philips, een pakkerij ging voor, dit ging voor. Dus toen weer de toekomst in Drachten misschien wat onzeker. Maar we gaan nu weer, daar gaan we volledig in qua ontwikkeling, maar ook qua scheve productie. En we hebben een directeur, kaasmakers, die er echt van in wil. En ja, die greep tegen het scootje aan en zei, nou maar we daar ook wat van meidje. Dus die hadden middelen beschikbaar gesteld dat we, zeg maar, ik wil net zeggen alles krijgen wat we hebben, maar in ieder geval wel dat we het schip in dusdanige conditie brengen konden dat we weer tip-top ervoor leiden. Hebben we nooit targets meegekregen van de baas? Nee. Mooi zielen. Mooi zielen en goed in bed waren. Nou ja, het past ook wel. Belangrijk is natuurlijk dat we resultaten pakken, maar ja, de teamspirit is natuurlijk ook iets wat bij Philips ook geldt en wat we hier ook kwijt gaan. Maar dat met z'n allen doen. En ja, dan een oor dat zijn best ik, maar wie doet het best ik. The world's most comfortable shave is a Philips shave. Everything seems more relaxed after a refreshing, soothing Philips shave. Try one yourself. Ja, nou een hele orde commercial. Zeg je hem eens Philips scootje of hele mannen? Wij zitten altijd hele mannen. Gewoon hele mannen. En dat tot elke niet bij hem aan boord. Ja. Ja, tuurlijk. Hey, hoe belangrijk is het om zo'n multinational achter je steen te houden? Ik denk hartstikke belangrijk is, want ja, ten eerste, het is het Philips scootje. En dat deed ik voor het. Ten tweede, ja goed, er moet natuurlijk een geld op kwijt komen. En vooral met zulke verbouwingjes. Verbouwingjes? Ja, ja, hij is toch voor Klaas Gleek toch voor een ton verbouwd? Ik weet de prijs net. Nou, dat weet Berend wel. Ik heel voorzichtig, jongen. Meer dan een ton, Berend? Ja, wat het geld, hè, want het is geld. Frieslands erfgoed en dat wil je behouden. Ja. Maar een ton, dan ben je warm of ben je nog wat koud? Oh, dan ben je wel warm, ja. Ja, ben je wel warm. Ja. Heat? Nee, maar ja. Maar die hele verbouw... En natuurlijk is al, ik neem maar wat €20.000. Ja. Nou, dan moet er nou iedere gebeuren. Maar hij is helemaal stript? Ja, helemaal. Ja. En uiteindelijk alleen nog maar om van 15 centimeter, toch? Hij is helemaal van 15 centimeter lang. Om te conserveren. Want hij weer op hele plakken verratten, hij weer lek, hij druipt op plamuur en slap. En al met al weer 4 keer verlengd. Ziet er ook helemaal briek tussen tot lasje. Dus hij nou mooi strookt en... die had niks meer dus? Nou, dat wil ik net zeggen, maar... Ik ben blij dat je voordat hij nog finish bent. Nou, ik. Ja. Nee, echt weer. Ik had niet hier jongens, jongen. Ik zei, dit ken ze niet meer. Dat meen ik serieus. Ja, maar de vuist op tafel? Nee, want dat wie al 4 jaar hier in de molen. Dus ik heb al 4 jaar hier geld reserveerd. Dus op zich deed de verbouwing hier rond te komen. En dan kan het schip 24 jaar maar. Ja, maar wat is dan krijgt de rol van Philips? Bepalen zij bijvoorbeeld ook de bemanning? Zat ik het zorg, of misschien vroeger wel, omdat ze dienen in de baas en tijd en dit en dat. Maar ja, bij mij bepaal ik de bemanning. Maar ik had er wel rekening mee dat er Philips medewerkers opkomen. Of opzitten. En zo weet begrauw ik altijd. In de grauwstercommissie ik altijd het liefste dat er zo vol mogelijk grauwsters op zitten. Maar er zitten nou ook mensen van Philips aan boord? Ja.
Ja. Of wil je ook bij Philips? Nee. Ken het keerapparaat? Nee, precies. Je Philips-chef. Maar voor hen heb je dat wel echt zo, hè? Meestal van Philips te zien op het scootje van... Ja. Nou ja, dat een periode was dan wie dat ik de wringing wat, ik de spanning wat. Dan mochten wij net van de pers Philips koetsje nemen. Dat wint wat lil komt. En dan weet ik een punt dat ze doen van Philips wat minder geld kregen. Zelf sponsors ziekje moesten. En die meesten dient ik voor niks. En dan waren er altijd nog zijn luxe ploeg. Die krijg ik van alles. Maar dat wie dan net meer zo. Dan wie dat ik wel wat sneu. Dat krijg ik bij PSV uit Inkskofties geweest. Mocht ik net Philips Sportvereniging zitten. Maar dat moest het zelf opbrengen. Nou, dat was oors. En zeg ik dat ik wel een beetje heen werd. Maar ja, had ik tien was, dan weet ik geen reclame van Philips. Want dan ziet het, met alle respect, ziet het ik altijd maar achterom. Dan hebben we 2 scootjes achterom winnen bij de drachten. En dat is dan natuurlijk, ja, de grote industrieel hier in Huske. Ja. Ja, Frits Philips. Ja, die ik net altijd lieke fleurig, dan had er de vloot voorbij zielen zeg. Maar, nee, maar stel je ervoor, hè, want we hopen het net. Maar stel je voor, Philips gaat voort uit Drachtenwaai. Wat zou dat dan betutten? Van Jim? Ik denk dat de commissie van commissie eigenaar vrij maken. Want dat, ik ben nog net benauwd. Want gelukkig draait Dracht niet goed. Ja, maar het is elke keer weer, hè? Gaan ze naar Walford of gaan ze net voort? Ja, ja. Maar ja, van de andere kant Frans van Houten, die wil graag een keer maar de ziel op me sneun. En dat in Frans van Houten even, dat is... Nou, wat is die voorzitter van de Raad van Bestuur? Ja. De heegste man. Ja, van Philips. Die zielt in september een sneun met mij. Hij zei, kom ik naar Grauw en dan ga ik met jullie zeilen. Dus... Dat waardeer ik. Dat zo'n man de tijd niet steken wil. Maar er is wel een economische crisis natuurlijk. Hè? Daar kunnen we net over voorbij gaan. Dat geldt vanzelfs ook van zo'n multinational. Ja, en daarom zet je maar prijzen beginnen en wat het kost had. Ja, dat vind ik moeilijk. Want als het op een website beviel, dan denk ik, verrek nog wel. Ja. Dat schip is wat opknapt en ik zit op stritten. Ja, dat is... En startterug bij de SKS is onbetaalbaar. Dat is van een onbetaalbare wereld. Precies. Dus dat staat terug, daar komt altijd wel weer in. En een ploeg, die zit, dat dragen we op, want dat is zo uniek. Dat is onvervangbaar. Dus dat vergeet nooit. Daar hoeft net doorheen te zitten. Daar loopt dan voldoende energie en middels wel heen om dat terug te zetten. Dus daar hoeft er nooit door te praktiseren. Wat baat er nou mij dat staat van die hele mannen. Want dat komt, kriet altijd zien. En wist wat, lampje in de mast en ach, vooruit. Ja, hartstikke mooi. Nou ja, zij is het echt. Nou Klaas, dit wie dan het tweede blok, speciaal voor jou. Nog even gauw naar het waar, voor de wedstrijd van morgen op een snitsmaat bij Ter Henne. Want hier je met extra kort, Joert. Ik en Elsa van Walt. Het een hele simmerse dag. Met flink hegere temperaturen om de 24 graden heen. En de simmer ligt er wie net op te fretten. Want er wordt een windkracht 4 verwachten, maar uitzit is naar 4. Nou, dat belooft wat. Morgen, dan is het scootje van Bolzet. Het scootje van de dag. Mijn skipper, de coming man, Pieter Meter. Ik zou zeggen, ontmoet. Dag. Heren, tegen tijd. Ja, leuk. Dankjewel. Blokje. Ja, blokje.